Ja, jongen. Het wie van de mooie Jelverson. En we zitten hier in de Wadden. Daar liggen Eduard en Ted Roosendaal haar een roetzak. Kennen ze hier alle, ja. We kennen achterom inderdaad, maar... Ik zit niet in de game. Goeiedag. Goeiedag even. Goeiedag. Hallo, Edo de Lekker. Goedemorgen. Goeiedag, je zit even achter de computer? Ja, ik zit een speltje doen. Ja. Je moet maar vrij. Ik hou op mijn kameraden en mijn kant bij. Hessel Klaver is vrachtwagenchauffeur. En zijn maat is ook wel naar skierig. Kom een speciaal even. Ja. Die een had een protte worden nodig, maar zijn de oren net. Ja, wacht je nou even op de artiest, hè? Op route leidt er een dik uit en Ted is er nog net. Ze moet bekend wezen met deze mieren en liet ze diekjes. Ah, daar beweegt wat. Nou, goedemorgen. Ik ben Ted Roosendaal. Ja. Maar wil je er wel in komen? Tuurlijk, ja zelfs. Mooi. Nou, en hier je eigenlijk, ik hoop dat het doel is een commissioen. Nee. Oh. Nee. Het is even uit, Sjen, want Ted schijnt Maas nogal sikkeneurig te wezen. Ik ben op jouw roer al van bed ook in. Ja. Ik denk dat moet ik een beetje voorkomen. Dus ik ben al 3,5 uur in ik er alweer bij ons. Dus dan is het, dit is voor mij alweer midje. Stuurt nog een uitzendwagen van Omroep Friesland op de buurt. En dan komen we wel op de radio. Zil het Morijne, van Jim is het een vraag. Hoe komt het mij het hinder? Ik zil het Jim sissen, het wordt gauw weer beter. Ik zie het Jim graag, om mij zil het net lezen. Ik ben een bijzonder ben van een van. Dat zien ze mijn vrienden, dat zien ze mijn naden. In mij vloeit het bloed van een wierben uit de Wadden. Het Ronai dan wat, bij skaars maar rijwielen onder vaarwij. Wat er bij je wezen. Wat leuk. Of tenminste, ik vind het leuk. Ik weet net dat Jim het leuk vindt als ik. Ja, wie is hij zijn idee? Hij zit met de camera. Ja. Nee, het wie meer van mijn zoon bestemd. Die werkt hier en die hadden die ontzettend naar zijn zin. En toen zei ik ze hem van, nou ja, maar dan krijg je het wel proberen. Misschien was het later, saai is gang. Ted had wel 9 op een elektrische fiets. Ja, heerlijk. Lekker elektrisch. Hoeveel versjes moet ik jongen dat ik de fiets mee heb? Dat was al heel goed. Een groot wil je grut van het oren blauw je ben. En van kroede thee mijn cakejes is er heel dan niet te sjen. Vreet mij maar. Ted is dwande mij haar een reprise-show van Mata Hari. Wanneer kunnen we die weer op een plank, Sjen? We spelen in 30 oktober de laatste Mata Hari. Ja, Mata Hari is toch wel een soort onderdeel van mijn leven geworden. Dus om haar dan wel los te laten, vind ik eigenlijk wel moeilijk. Ik ben dwaande mij een landelijke tour. Dus dat wordt nou uitzet. Dus ja, dat is afwachtje. Of de theaters in de rest van Nederland geïnteresseerd zijn in Mata Hari. Dus dat moeten we nog even afwachten. Maar dat zou heel mooi wezen. Want dat zou dus de kans zijn om de vaststelling nog weer vaker te spelen. En dat hopen we wel. Kiss me. Het Comadel-team raast weer terug naar het volgende adres. En was deze week ook nog een huiskamerconcert. Surf dan naar comadel.nl.